Wat verwacht je van Joert? Ja, ik vind het wel spannend. Ik vak me had je eerder geweest. Je had vaak eerder geweest, maar dat wordt natuurlijk net. Voor hun is het de eerste keer dat ze weer binnen naar zondag hier. Ja, het is spannend hoe ze erop reageren. Ik snap dat het emotioneel voor hen wezen kan. En ik vast ook een hele wat mooie verhaal als ze bij elkaar komen. Ja, dat je 20 jaar later nou herstellen, dan gaat er wel wat door je heen. Hè? Het is onvoorstelbaar. Ik herinner me heel weinig van het kampioen zelf. Mijn herinneringen dat ben meer dat ik er waaigong ben, dat ik uitvluchten. Dat is de volle zijn. Ik ben er gewoon waaigong. Strafkamp Ide, een wat onbekend werkkamp in het dorp Ide in Drenthe. Er zitten een soort Friezen die onder een van de Tweede Wereldoorlog oppakt werden door de Duitsers. Ze moesten werken aan een grote verdedigingslinie, de Frieslandriegel. Een van haar wie Ilke Dijkstra van Burgum. Hij houdt een dagboek bij van die tijd. Nou is zijn paken Cesar Erik dwaande mooi een boek over de skiernis van het kamp. Maar fjouwer gevangenen van Doe zet er een soort van reunie op touw om de verhalen op te tekenen over het kamp dat elk vergeet. Maar de meesten die te sierten een leven lang bijbleven. Als nog rieden maar dan is dit Rijtsma. Nee, dit is Fokkema. Dat Fokkema. Ja. Oh, ja, Fokkema. En dit is Sjoerd van Dik. Sjoerd van Dijk. Oh, En dit is uw vader. dus ja, dat herinner ik mij aan, Ja. aan het grond. Dan is dit Rijtsma. Ja, dit is Rijnsma. Ja, uit Haarlem. Ja. Ja. Jong van uit Boetenpad. Ja, nou al. Nou al. Vroeger kon we zwaar. Kamersweg. Ja. Ja. Oh, want ik herinner mij dat ik bij Waardmans is op de kamer was. Uit de Westerijn. Ja, al die namen. Ik weet nog niet. Dat weer een woordman. Een visser uit Drachten. Een gale, maar ik heb Die verleden- sloeg zijn hemd in de kachel. Ja. Want die zie je Ja. onder de luzen. Tomme Ja, net. ja, ja, Maar ja, dat zit wel. Ja. Wist je wat er zo domme net daar? Ja. En sloeg het zijn in de Ik kachel. zei het nog, hij die En toen hield hij een een hemd neer. Ja. Ja. Ik wil net voor de Duitsers werken. Ik wil gewoon bij de boeren aan het werk. Want ik wil boerenvriend bij een boer. Maar ik heb me net melden voor de Duitse arbeidsinzet. Maar ik ben aan het werk gewoon, schreef op een kakbult. En daar komt een Duitser aan, met een geweer in omslag en had er zo'n beam. En die schreeuwde, steen blijven. Nou, dan ga je maar ooi aan. Ja, wij moesten u melden. Ik ben 18 hier. En ik geloof dat van nou 18 of van 20 hier moesten wij u melden voor werk voor de stad. We zijn uit Leeuwarden, uit de gevangenis, met 45 man in een vrachtwagen zitten we en 12 Duitsers zitten er achterin. Ben we in een vrachtwagen gepropt. En toen gaan we voort. Wij hennen wisten we net. En toen komen we daar in Ide aan. En daar werkten ook al gewoon in een vrije ploeg, nemen ze dat. Huh? En we waren in die squallen dumpt. Met 120 mensen mijn was zitten we erin, in de squallen. Het was van mij zuiver een avontuur. Dat ik daar terug te kwam. Ja, we kwamen in die squallen. Dan zie je het prikkeltriet omheen. Ook het goed, hè. Alleen bij de door wie het vrij. Bij de punt waar de weg afbuigt naar Ide wordt weer gestopt en nu moeten we uitstappen. We worden nu in rijen van 3 geplaatst en dan worden ons de krijgsartikelen voorgelezen. Ontvluchten en poging tot ontvluchten wordt gestraft met de kogel. Dan klinkt het commando voorwaartsmars en zo goed het in gesloten kolonne onder de stromende regen in de richting Ide. In Ide aangekomen worden we in de gemeenteschool ondergebracht. Het is een tamelijk groot gebouw met 4 lokalen met een grote lange gang in het midden.
In deze gang worden we op een rij geplaatst en dan moeten we onze persoonsbewijzen inleveren. Sommigen trachten door een leugen te behouden, wat enkelen een klap in het gezicht bezorgt. Dit is een gedeelte uit het dagboek van mijn paak. Mijn paak had ik in een strafkamp Ide zitten en het is voor mij de onderleiding geweest om er een boek voor te schrijven. 18 november 1844 is er een Ide kwam, nadat er een paar weken in blokjes poort zitten had. Ja, je ziet hier in Ide had er een dagboek bijhouden. Elke reis groter wel wat. Dus het wordt duidelijk wat er daar gebeurt. Ik dat er regelmatig wel mensen in elkaar sloen waren. Dat er een plot ontsnapt, dat er altijd wel plotte 3 ging weer van wat gaat er gebeuren. En hoe het thuis natuurlijk, hoe het thuis was zo, met zijn vrouw en met zijn zoon. Dus dat is wel heel bijzonder om te lezen. Kom maar achter je mama, dan doe je het. Nee, ik wil graag achter je nummer in, want ik sjug het net. Doe wel op. Het is weer 12 van. Ja, draaien. Je zit vroeger in Mjorden? Ja. En bij de discoband zit vroeger in Mjorden? Ja. En dan weer een lokaal fjouwen. Zien wij dan op die hoeken? Daar? Nee, wij zitten hier in de hoeken. Ja? Ja, op school 1 in. Ja, dat kennen we ja. Ja, dat is een fjouwlokaal. Dat is 1, 2, 3 fjouwen en de zonder waren apotheek nog. Ik zit net zo. Nee. Maar wie er in deze gevel vroeger ik met een dommer? Ja, die zit hier achter die code, zit er nog steeds. Ja, die door zit er nog. Ja. En dan zit hebben we vroeger nog een gongje, zit hier nog tussen. Dat weer een gongje, daar kreeg ons een van die mannen op de hoofd van die Duitsers. Ja, Ja, dat is die een van de Rutters. Er zijn wat meer die op de hoek kregen. Dit nog echt. Ja. Hier staan de archieven die op de oorlog betrekking houden. Nou, een van die archieven, dat is de archieven en de documentatiesammeling van de vereniging 1940-1945. In de jaren 80 heb ik daar een inventaris van maken. Dat is deze worden. Ja. En er zit wat materiaal in over de tewerkstelling van Friezen in Drenthe. Ja. Dus als we die eens even erbij pakken. Nou, dit is de doos dat het hier zitten maar. Zo'n 132. Dat is deze. Ja. Zo'n 133. Dit gaat dus over de tewerkstelling van Friezen uit verschillende plakken in Friesland. Ja. We hebben bekend waar het skreun had. Nee. Nee. Hier is een oorsjoch van alle razzia's die er rest zijn. Vanaf hier 22 oktober 1944 tot en met 30 maart. Hier is die wie een Ljouwert. Frans hier 15 man. Nou, zo meer gerichtacties geweest zijn. Is het van tevoren wisten waar ze oppakken moesten. Ja, soms zullen mensen ik waskar geweest en Ja. dat ze onderdoek binnen en ja, dat er dan toch minder oppak binnen dan Ja, het klopt, Duitsers ja. wonen. Dat is dan met mij oppakt, dat net. Ja, zij wist bed, mijn broer. Nee, dat ken ik. Ja, het kan ook wel nog aan de bed, in bed steken. Nou, dan is het over tien de bed. Dat kan, nee. Maar ik zie het in het schiethuis. Nee, het weer net in de nacht. Nee? Mijn broer en ik. Nou, dan best over de horendags oppakt. Nee, ja, dat weet ik. Maar mijn broer en ik lagen in het bedstee, in de kamer. Ik weet bevat. En dan konden wij vluchten door het Kelders Rutsie. En dan konden we daarachter komen bij in die tuin. En dan winnen wij voort met weer alweer omzingeld door Duitsers. Maar wij winnen alweer verred. Na de landing in Normandië in 1944 had Hitler een bevel uitvaardigd om de verdedigingslinies opnieuw om te lezen. Er weer nog verdedigingslinies. Zo weer de Westwal, die ran tot Arnhem. En vanaf september 1944 woens die uitbreiden tot ons Zwolle. En van Zwolle tot aan Delfzijl moest een hele nieuwe linie komen. Dat weer de Friesland-riegel, de Frieslandlinie. En daar waren de mannen aan het werk zetten, dus om die linies te bouwen. Omdat ze bang waren dat de geallieerden dus ik vanuit Friesland richting Duitsland zouden loeken. Alle mannen kregen een oproep. Dat ging dan de leeftijd van 18 tot 54.
Nou, ik ben hier op het Ballowerveld. Je bent nog heel duidelijk de loopgraven te zien. Zoals zondag hier alleen door de dwangarbeiders uit Friesland, Rente en Grijns Groeven binnen. De loopgraven dat rent ongeveer 4 of 6 kilometer terug over het veld. En parallel daarvan onder de loopgraven liggen de tankgrachten. De loopgraven zijn nou aardig tegengegroeid, dus het is moeilijk om te zien hoe diep het vroeger was. Maar toen ze groeven meer waren ze ongeveer 2 meter diep. Zodat de Duitse soldaten daar recht op je steen konden zonder dat ze konden zien om brekken te worden. Ja, dat is een onbegonnen zaak. Het is achteraf makkelijk te zeggen natuurlijk. Maar het had heel wat geld kosten, heel wat manskappen meer kosten. En uiteindelijk gaat het net vol uithalen. Waarom net? Ja, er winnen weinig Duitse soldaten natuurlijk aan het eind. Ze hier veel te weinig manskappen. En ze hier verwachten dat Galliëren Friesland komen zoeken. Maar Galliëren maakt een tankbeweging eigenlijk om de linie heen. Dus heel de Duitsers zien eigenlijk aan de verkeerde kant van de linie, zodat ze net vluchten konden naar Duitsland daar. En omdat er zo weinig manskappen meer, toen ze die grote de tanks om ons zijn gekomen, weer de meesten die sloegen niet direct op de vlucht. We moesten alle dagen aantreden met trein en dan werden we betaald. Schepje op een reg, pansje op een reg. En dan moesten we kijken soldaten marcheren. En dan schreeuwden de Duitsers zingen. En dan zongen we een versje. Gerrit Meindert, dat weer een hele bekende, die zong dat dan voor. Dat weer een echte keertje. De hele beste, dat komen we nooit echt maar wezen. Van een onbetie tot jongs in het les, wat weer ze alle geweldig best. Je mag wel uitje, als zij ze uitje, maar puntenmeidje, dat is vervest. Ik ken wat vertellen, Meijner van der Weer, wat wie dat van man? Nou, Meijner die weer een voordrager. De eerste klas Keertsen. Ja. Voordrager, het is een Ja, PC. voordrager, ik wil een toneel. Hij had het PC. Hij zong je om zeker. Ja. En als die in de Duitsers zat door te luisteren. Ja, maar de Duitsers die zijn zingers. Zijn. Ja, die Nou, het is dat gewonnen, Want hij het, kon. Het weer een te echte type. Hè? Ja. Hij is nou oorlog hier voor, denk ik. Strafkamp Ide waar ik wel Klein Westerbork neem. Dat was natuurlijk wel in de buurt van Westerbork. Ja, vooral in de laatste maand, toen de Galliëren steeds dichterbij kwamen, ontsnapte niks steeds meer mensen. Het regime was steeds strenger, wanneer er steeds meer geweld ter post. In november 44 ben er 2 man vermaard, 2 jongens. 2 jongens van Jochtje en 20. Freek de Jonge, Piep Hoekema, die ben in Noord deersketten na een mislukte ontsnappingspoging uit Ide. Die jongens zijn we smeren maar ze zijn jongens, doet dat net, want het stikje van de Duitsers en SB'ers en landwachten, die komen er net terug. Ze zeggen, ja, wij proberen dat, we redden dat wel. Er zijn jongens, toch het alsjeblieft net, want je rent op. En ja, toen ben ze uitnooid en toen kwamen ze bij een boerteland. Ja. Daar wordt zondag ziek, maar ja, dat wie een NSB, want ja, dat wie je net vertrouwd. Ja, maar ze ben stiekem uitnooid. Ja. Want wij kwamen in de zaal, wij zijn die jongens. En Liek had 3 dagen onder de dik van Noord naar Donderen lijn als uitstrekking. Maar een botje om de nek werd een tekst op stier in de trend van ik heb geweigerd te werken, dit is mijn verdiende straf. Als er iemand ontsnapte, dat was net best. Want er was altijd iemand van het lokaal die was verantwoordelijk gesteld. En dan kwam de Duitse commandant, meester Verdema, dat was zijn tolk. Die kwam weer te Verlom, meester Verdema. En die vertolkte dat als er iemand voortkwam, dan waren mannen die horen voor de squallen terechtstellen en die waren deersketten. Ze hadden er wel eens deel gezet en moesten we alle keer rondtreden. Maar ze hadden nooit in deersketten. Maar ze hadden wel eens bord omzien op een gongwolk. Die commandant wel. En wat vernam je ervan? Ja, we zeggen dat wel, maar we konden er niks aan doen.
Want ik weet nou, de pagen van Erik Dijkstra, die woerden erheen. En toen zijn we dat mast net waar, want die Duitser, als toen die onvluchtte, die sherry voor de. Ja, dat is wel heel mooi. Het is de originele plattegrond die mijn pa getekend had. Dus is er een naam op, maar waar er al hier in een lokale lijn had. En hier in de hoeken had mijn pa zelf lijn. Dat had hier west, en hier weer door, en daar aan de overkant die de kachel. Ja, het letter in het duikboek zelf had het alles nou netjes oertekenen en moeskruim, maar dit is echt origineel nog. Ja, het is heel bijzonder om hier dan ik te wijzen naar je Savolle hier. En dan is het heel bijzonder dat ik precies schenken en waar de lijn had. Wat is eigenlijk het meest bijzondere wat je zien komt binnen bij jouw ziektocht en informatie over Ide? Nou, het meest bijzondere vond ik wel de vondst van de brieven, van een blikje met brieven. Brieven met voen in het voormalig café Timmer. Dat is een café wat het Chinoer een strafkamp lei. En werden gevangenen en ik een protte wien in het hier. Ze mochten hun bezoek daar ontvangen. En de familie Timmer die holpen ik een protte. Meneer Timmer weer een kapper. En die ze drogisterij kreeg ik met medicijn daar. En vrouw Timmer die hielp me extra eten. De Beppersister van mevrouw Timmer, die hield het café nog. Het café is flink die stoppen, maar die went er nog wel. En in de onrend van de tentoonstelling die ik in maai georganiseerd had, de historische kring Ide, kwam ik in contact met die caféhouder. Want ik hier van een van de dochter van een oud-gevangene die er een keer vroeger west had, dat er nog ergens wat brieven werden moesten van oud-gevangenen. Nou, hier zitten de brieven in. Beste familie Timmer. Nou. Toen mijn moeder is overleden, toen hebben mijn zus en ik hebben het huis opgeruimd. En met de tijd toen kwam het oude kistje ook tevoorschijn. En ja, toen heb ik er na een paar jaar was ik nieuwsgierig, toen ben ik erin gaan spitten. Ja, toen vond ik er allemaal oude brieven uit de oorlog. Dan heb ik eerst een paar gelezen, dat heb ik weer weggezet. En jaren later heb ik eens een keer weer spul opgezocht. En toen heb ik bijna al die brieven doorgelezen. En dat was zeer indrukwekkend. Je kreeg er bijna kippenvel van. Leeuwarden, 21 januari 1945. Geachte familie Timmer, zie daar eindelijk weer eens een levensteken van mij. Ja, ik heb de stoute schoenen voor de tweede keer aangetrokken om uit Drenthe te verdwijnen. De route ging thans via Groningen, rechtstreeks langs de Friese straatweg naar Leeuwarden. Die dag dan ben ik om ongeveer 11 uur uit Ide vertrokken om te zien, al lopende zo ver mogelijk te komen. Tot 's avonds 7:30 heb ik aan één stuk doorgelopen en had toen het dorp Koten bereikt. Hier heb ik overnacht en de volgende dag de resterende kilometers afgelegd. Nog even scheen het pechduiveltje te willen optreden. Bij Tietjerk namelijk aangekomen, weer 7 kilometer van Leeuwarden, waarschuwde men mij dat de sirenes in Leeuwarden weer enige malen geloeid hadden en er hoogstwaarschijnlijk wel weer razzia's op zouden volgen. Na gewik en geweeg besloot ik toch maar verder te gaan. Een klein half uur later bevond ik me weer thuis. Het gaat over uw opa en oma. Wist u dit allemaal? Nou, ik wist er een klein beetje van. Ik wist wel dat ze dus zeg maar een fiets wel aan de andere kant, dat mensen daar op de fiets naar Friesland gingen. Dat die fiets dan ook weer terugkwam. Want dan moesten andere families dan weer op een gegeven moment ook weer naar Friesland. En die brachten die fiets weer terug. Dus ja, dat wist ik wel. Maar later las ik dus ook wel van, of hoorde ik van, nou, dat ze dus medicijnen gegeven hebben en eten. Dat kon ik in die brieven wel lezen, van eten en zo. Dus, nou, dat was allemaal heel indrukwekkend. Dus, En was dat nieuw voor u? Want werd er wel over gepraat in uw familie? Nou, nee, niet echt. Wat dat betreft waren mijn opa en oma wel bescheiden op die manier. Dus dat werd niet zo breed uitgemeten. En toen was ik ook nog een kind. Ja, in het blikje zitten 60 tot 20 brieven. Ik plotte van dezelfde oudzender. Er zitten geen brieven bij van de fjouwer oorloggevangenen die nog in leven binnen. De oorlog die had bij mij een groot stempel op het leven liggen. Bij mij, ik was geen weer, ik zei toen die bij me zitten, had je had bij me zitten een paar nou. En we trekken gaan. Ik zei, die 5 jaar van de oorlog, die missen wij ons hele leven.
Dat Ja. is ook Nou ja, het jonge leven, uw hele jonge leven, dat wij verkering kregen die tijd. Je kon nooit naar de vaant, de vaant kwam het weer alle, ze kon je oppakken, elk ogenblik. Je bent elk ogenblik in gevaar. En onderdoeken, en als bij de boer in het heel stiert, dan koos ik op. Het had een stempel op je leven, die 4 ben ik kwijt. Heb ik altijd zo. Ik kan je hem zeggen, ik had nog brieven, die had mijn onstaande vrouw toe, bij Anna Leeksma. Die had ze me geschreven, die had ik nog. Die brieven die zijn voor mij heel waardevol. Doet het hij nog, ja? Ik kan wel zien, ik ben heel dat bruin en geel van ouderdom. Die ben ik wel 20 jaar oud. Hè? Ze schreeuwt eigenlijk onder andere... ook ik ben zondagsavonds meestal onwennig. Omdat wij verkering hebben natuurlijk. Maar hier moeten we doorheen, Jan. Weet je dan nog wat ik zo'n mooie tekst vind? Niet klagen, maar dragen en bidden om kracht. Dat schreeuwt mijn onstaande vrouw. Nu dit weer op een lappen komt, mij Ide en Sa, dan zie je dat spel weer op. Hè? Omdat je alleen bent, dan zie je het even weer op. En dan zie je dat even, dan lees je dat nog eens een keer. En je wordt misschien het leeuwen, maar als ik dan die hele brief wel lees, dan komen de tranen me soms in één. Want dan denk ik, wat weer een spannende tijd. Hè? Alle dagen zitten we dan waren we bang, zo'n weg oppakt worden. Want dat gebeurde elke dag haast. Dan winnen we razzia's. Dus vooral die mooie helden net vergeten. Wat die famkes presteert om hier van Aremoor op Kussibaan in de winter te komen. Ja. En dan haast 100 kilometer fietsen bewaren in februari en sneeuw en ijs. Oh. En die famkes, ik heb zo vaak laten zijn, mijn heel leven lang ben ik hem dankbaar. Wat moet die leefde groot was hebben. Daar van Aremoor, je maar wat eten te komen en de oorlog is weer waarom, want dat moet je nooit vergeten. Nee. Die heeft zo'n dingen te vragen. Kwamen er misschien een klein? Of verstaan. Ja, die kwamen je misschien een klein ook. Onvoorstelbaar, ja. Maar ze kwamen je net alle weken. Ja, er kwamen alle weken 2 van die ene. Nou, en dan 2 van... Ik ben van om 14 jaar. Nee, 2 van die ene en 2 van de oren. En dan kwam haast alle weken. Daar moesten we al heel mee werken. Dan in de winter op Kussibaan. Ik hier maar in een drang en dat weer je waai. Heb ik nooit op prijs gezien. Nee, hè? Nee. Nou, toen de jongens deze hadden mee en ik denk, ik blijf je mooi en we zien wel wat je gebeurt. We wisten op plaats krijg waar we heen moesten, bij de bakker bellen we. En bij die ene boer kregen we dit en bij de andere boer kregen we dat. Daar staan er 2 plaatsen, daar heb ik geweest. Op een gegeven moment, toen had ik de behoefte om te waaien, om bij een huis te gaan. Ik weet niet hoe, maar ik ben er gewoon net weer naar dat kant gegaan. En ben je net benauwd om te ontsnappen? Nee. Nee. Dat zou mijn aard geweest hebben. Ik weet het niet. Ik heb nooit angst kennen. Nee. En je bent zelfs waarom je hem oren helpen te ontsnappen? Ik heb papieren van het verzet. Daar gaan ze bij weer. En toen heb ik die wacht. Ik had een liter jenever bij me. En dat je een die squallen, daar weer een caféke. En ik had in die wacht zijn. Nou kom jongen, het weer koud. Ik ga een burrel en drinken we even een burrel in het café. Die caféhouder had geen burrel meer. Maar ik denk dat ik met hem afpraten, met die caféhouder, dat er mij water aan zou en hem drank. En uiteindelijk, toen vond ik dat er dronken genoeg weer. En toen heb ik een sleutel van hem gekregen en dan heb ik die door
ga ik losmaken. En volgens mij weer dat deze door. Ja, die door zitten nog. Volgens Ja, de deur staat er nog steeds. Die door zitten nog, hier omheen. Ja, volgens mij weer die door. fietswaaien, En toch? toen ben ik weer hier op een vangersfiets. Ja. En dat weer een fiets, maar ik nam een luchtband. Dat is echt een heel verhaal. Dat is echt een heel verhaal hoe ik aan een vangersfiets kan. Ja. Maar fijn. Ik weet wel, als er 12 op mijn fiets voetgang binnen. En toen hebben ze me letterlijk nog verteld dat er 28 toen ontvlucht binnen waarvan het verschillende weer oppakt binnen. Maar dat is nogal een actie. Wie je net benauwd dat je pakt worden zoen of dat ze jou herkennen zoen. Nee. Het is in mijn natuurweg hebben. We wisten op les, kijk, je sloeg altijd van komen. Hij zit hier in januari, maar die sloeg je altijd met die weer scherp. Die Zit burger, mensen, jonge mensen, en generatie, dat die net een idee had hoe slimmer het weer. Nee. Hè? Hoe beangstigend dat we weer. We hebben veel weer in angst leeft, want altijd bij razzia's. Angst, ja. Iedere keer weer razzia's. Maar toen je Want- hier ziet, ben je toch veiliger. Ja, Nou, zeker zijn wel, maar ja. ik zit helemaal tussen. Als ik denk, Partnatel en wij, zitten wij veel beter als in Partnatel. Nou, dat weet ik net in Portaal. Nou, Dat weet ik net, maar ik weet Dat wel dat weet het ik van die horenjongens uit. Ik weet wel dat het een strafkamp weer en als je net op die plek weest en de stiers boven de licht maar zeker als het optreden moest, dan sloegen ze gewoon voor de kop. En dan wordt het best raar over en die moesten, dan roepen ze uit de zaal waar moesten komen, nou dan wist je niet hoe let het weer. Dat vind ik net best, hè? Nou, net die van uw lokaal. Nou, dat ben ik nog. Het verlies ik net voor te stellen hoe het toen was had. Vooral de keuze die ze meisje moest nu natuurlijk heel moeilijk voor hun. Meld ik me of doe ik onder. En dus ja, die keuze ben ik wel bepalend voor de rest van hun leven. Dus je natuurlijk heel onwis wat er wat gebeuren zou. Je hebt middelste lokaal krijgen. En dan ben je hier vroeger weer hier de gang. Dan ben je hier de midden. Ja, hier zit die door. En hier zit die waar nog wat warm. Die door Ja, die doorrennen nog. Dan loopt toch wel dat het deze door is. Ja. Hier aan de gang en dat ik in die kamer lag. Deze. Ja, Ik lag daar. Ik hoor dat iets van. Ja. ja daar lag je Daar lag ik, ja. En dan zie je daar een grote kachel en daar kan wat hout aan. Ja. Als je dit lokaal. in een hoek. Die zit daar in de hoek. Die zie je erin nog, daar zie je de grote kachel. Nou, die kachels. Ja. Ja, het is een broer die kwam de mooie kring die kocht. En die kwam in heel iets juist, piekte eruit. En dan hadden die voor zijn kring en die waren slachten. Zo. En dan kwam die jongens in op het. Ja, maar die viel gauw op, ja. Ja. Het is een wonder dat je hier naar Zonder hier naar West-Ien en dat je met deze mensen nog praten kan. Omdat je alle keer hetzelfde beleefd had. Hier wel wat varieerder als door, maar wel die benauwde tijd van razzia's en al die dingen meer. Je bent je nou wel weg, maar ja, je vindt helemaal niks meer wat je vroeger zoende. Nee? Alles verhoren. Het gebouw zat het er vroeger uitzag. Dat kon ik me nog wel herinneren. De doorhek, die dubbele door op dicht, op die voorkant. Die soort dingen. Maar verder zou het me net zo vol, want ik ga je net zo lang zitten. Ik heb me hier goed toegescheld, want ze konden je net meer oppakken. Ik voelde me hier veiliger. Maar toen ging ik weer thuis weer, toen dacht ik kom er net weer. Ik heb nog van mij afgescoot. Ja, en ik doe er altijd nog wel mee om, het zit me altijd nog wel vol. Maar ik heb nu afscheid genomen van dat hele verhaal. Waar ik ben nou kwijt, ik ben nou kwijt. Zo, wat hebben we nou? Wanneer ik hier steen, dan links van mij, daar begint mijn bevrijding. Want daar hebben ze mij weggehaald hier.
Doei!